het er eigenlijk op neerkomt, is dat wij ervan uitgaan dat kunst kan bijdragen aan het creëren van, ja, je zou kunnen zeggen, gezamenlijk eigenaarschap van een publieke ruimte. Die is ook van iedereen. En een publieke ruimte die ook betekenisvol is voor iedereen. Dus dat wil zeggen dat mensen het gevoel zouden moeten kunnen hebben dat ze bijdragen aan hoe die publieke ruimte eruit ziet. En dat ze dus ook bijdragen aan hoe kunst tot stand komt. En dat die ruimte daarmee voor hun ook betekenisvol is. Ons Tilburg is heel erg voor kunst in het publieke domein. We zullen vinden dat kunst juist niet alleen voor... Het moet voor iedereen zijn. Dus hoe meer je kan delen, hoe beter. En ik denk dat er wel een paar, dat de visie hier wel oké is eigenlijk. Mooi om te zien dat ook de bewoners zijn betrokken bij dit soort kunstwerken. Dat ze eigenlijk zeggen van joh, ze bellen letterlijk aan vanuit de gemeente en vragen wie willen jullie meewerken met dit initiatief. En dat er eigenlijk heel veel enthousiaste reacties zijn. En ik moet eerlijk zeggen, als ik hier voorbij fiets, waren sommige kunstwerken mij niet opgevallen. Deze bijvoorbeeld. Dus wel mooi om te zien. Ja, dat mensen daaraan mee willen werken en dat er toch een verhaal achter zit wat we vandaag te horen krijgen, wat je normaal gesproken niet zo snel hoort. Het is heel fijn dat als we normaal in het stadhuis overleggen en de voorbeelden zien op foto's of het in woorden zien of in beleidsstukken lezen, dat het nu iets meer tot leven komt waar we het daadwerkelijk over hebben en je ook gewoon verplaatst van hoe ziet een bewoner de dingen waar we nu voorbij rijden of de kunstwerken die we zien. En zo horen we het ook te ervaren, dus alleen maar fijn dat we het in het echt kunnen zien. Wanneer we bij het nieuwe cultuurplan, wanneer we daarmee bezig zijn om ook dit stukje mee te nemen. Niet alleen cultuur op het podium of in een museum, maar ook wat er buiten afspeelt. Dat is ook een belangrijk onderdeel. Met elkaar over na te denken, wat zijn nou goede plekken? En niet alleen in de stad als het mij betreft. In de dorpen mag wat dat betreft ook nog wel wat meer kunst en cultuur gezien worden.